Welkom bij Pelemaas TV. Ze waren er klaar voor, de fans van Oranje. Maar het werd een deceptie. Het Nederlands elftal verloor woensdagavond in Charkov met 2-1 van het sterk spelende Duitsland. De teleurstelling over de nederlaag was groot, ook in Venray. Het werd al aardig donker toen het eind van de wedstrijd in zicht kwam. De teleurstelling was bij velen duidelijk zichtbaar. En het begon allemaal in opperbeste stemming. Zelfs een groep Chinezen met toepasselijke attributen op een terras dachten dat Holland de wedstrijd wel zou winnen. Yes, like Holland. Wish Holland to win this match. Yeah. Yes. What is that on your head? I don't know. Just the. From which country are you? From China. From China, yes. All of us from China. Maar op zo'n avond dat vrijwel iedereen voor een scherm te vinden is, zijn er toch nog mensen die niet naar voetbal kijken. Hou je niet van voetbal? Ja, maar ik hou wel van voetbal. Maar ja, er is er ook die moet werken. Hè? Je moest werken? Ik moet werken, ja. Tot hoe laat? Tot 11 uur. Dus, En nu mag je gaan kijken? Nee, ik mag niet gaan kijken. Het was rustig op het plein en rust in de wedstrijd bij een stand van 0-2. Maar dat mocht de pret vooralsnog niet drukken. Vind je het erg om te moeten werken vanavond? Ik heb niet zoveel met voetbal, maar daardoor vind ik het niet zo erg. Nee, helemaal niet. Helemaal niet. Het is nog steeds hartstikke gezellig en we houden de moed erin. Hè? We gaan zeker winnen. Ondanks de 2-0 nu? Zeker. We zien nog maar op de helft dus. 0-2. Wat doet je dat? Balen. En het vertrouwen wordt minder, maar het komt wel goed. 0-2. Maakt Nederland nog een kans? Absoluut niet meer. Dat gaan we niet meer goed maken. Nou, niet meer. Maar je blijft er wel vrolijk bij? Ja, zeker. Bier is koud, dus... Ik heb er nog steeds vertrouwen in, maar ik kan niet verwachten dat ze 2-0 achter zouden komen. Het is gewoon belachelijk. Kunnen ze nog winnen? Misschien als Huntelaar erin komt, maar dan ben ik bang voor. Maar 3 punten, dat komt er niet meer van. Onder de voetballiefhebbers ook enkele buitenlanders. The USA, Michigan. Yeah. Why are you here? Because I am a Netherlands fan in soccer, football. And so you want Germany to win? Absolutely not. No. So you're a bit disappointed now? No, I'm actually excited about the second half because I know we're going to come back and we're going to win this thing. From which country are you? France. So Germany has to win? I don't think so. I hope it will be Dutch, but it's very difficult to say. En dan was er ook nog de Houtzagerstraat. Ook daar werd op een grootbeeldscherm gekeken. Maar waar? Hier misschien? Of toch hier? Aanbellen dan maar. Het hele huis vol met voetbalfans? Allemaal voetbalfans. We hebben een beamer, we hebben groot beeld. En daar was geen woord van gelogen. Maar mevrouw verzweeg voor de camera wel dat ze tevens haar verjaardag vierde. Het is uw verjaardag, begrijp ik? Mijn verjaardag, ja. Ja. En dat is papa. Bij de WK hebben we ook een beamer gehad, groot beeld. En dat was heel goed bevallen. En daar hebben we nu ook wel voor gezorgd. En dan krijg je de gasten tenminste ook op je verjaardag. Ik denk dat het anders niet zo lukt. Wat betekent dat, een piepertje? De bettenballen zijn klaar. Maar daar had deze reporter geen tijd voor. Snel terug naar het plein om nog net dat ene doelpunt van Nederland te zien. En daar bleef het dus ook bij. Niet lang daarna zakte de vreugde en doofde als een opgebrande kaars. Het jeugdontmoetingscentrum IJsselstein viert op zaterdag 30 juni het 30-jarige bestaan met een open dag. Na de opening om 11 uur is er tot 4 uur een programma met een tentoonstelling, diverse stands en workshops, muziek en de gelegenheid voor een rondleiding op de begraafplaats. Het JOC verzorgt ieder jaar verschillende extra projecten en evenementen, zoals de Rode Handenactie tegen kindsoldaten en uitwisselingsprojecten. In het tevredenheidsonderzoek dat Otto Workforce in het afgelopen halfjaar heeft gehouden onder zijn medewerkers, krijgt Inalfa Roof Systems uit Venray de hoogste score. De medewerkers waarderen met name het aangeboden werk, de respectvolle behandeling en de begeleiding vanuit Inalfa. Van de kleine klanten kwam Iddink uit Ede het beste uit de bus. Het behalen van de hoogste score in dit zomerrapport is voor Otto Workforce de aanleiding om zowel Inalfa als Iddink in het zonnetje te zetten.
Daarvoor is een heel uitgebreid taartbuffet in zomerse sfeer neergezet bij zowel Inalfa als bij Iddink. De KBO-verenigingen in de gemeente Venray houden op donderdag 28 juni een Jeu de Boel toernooi op de banen van Jeu de Boel Club Venray 80. Aanvang is 10:30. Er wordt gestreden om de KBO Rabo Wisselbeker. De leden van KBO Venray, ANBO en de ouderenverenigingen in Venray kunnen zich opgeven bij Pierre Kleisters. De KBO-leden van de dorpen kunnen zich opgeven bij hun eigen afdeling. Opgeven voor 20 juni. In navolging van andere basisscholen bezochten leerlingen van de Toverbal boerderijen en akkerbouwers in de regio. Onder de noemer Boer zoekt school staken de Venrayse kinderen hun handen uit de mouwen op de proefboerderij in Vredepeel. De Venrayse leerlingen kwamen per fiets naar de proefboerderij in Vredepeel. Dit is niet zomaar een boerderij. Dit is een boerderij waar we, zoals de naam al zegt, proeven doen. En wij zijn onderdeel van Wageningen Universiteit en Research. En wij doen praktijkonderzoek. Dat is eigenlijk de laatste schakel tussen wetenschap en praktijk. Dus we doen eigenlijk onderzoek waar de boer, tuinder, akkerbouwer ook meteen kan toepassen op zijn eigen bedrijf. In Vredepeel was een mengeling van kinderen uit groep 5, 6, 7 en 8. Het bezoek hoort thuis in een reeks activiteiten. Wij zijn bezig met een project, een kernconcept heet dat, Groei en Leven. En het uitstapje van vandaag past in dat project. Dus zien van hoe groeien gewassen, de gewassen die je hier om je heen ziet. Van hoe groeien die nou in de grond? Heel veel kinderen weten dat niet. Die zien wel beelden, hè? We laten beeldend materiaal zien in de klas. Maar nu ervaren ze het echt. Het project is eigenlijk een thema waarbij we lessen en activiteiten gaan zoeken die binnen dat project passen. En dat is heel erg breed. En ook daarbij willen we kinderen van groep 5 tot met 8 in dit geval door elkaar, met elkaar laten werken aan binnen dat thema. En dat ze daar ook binnen leren samenwerken, verschillende leeftijden. En dan gaan ze op zoek naar antwoorden op vragen die ze zelf hebben of vragen die de leerkrachten bedenken en vaststellen. Voordat de leerlingen de gewassen met eigen ogen zagen, was er een algemene introductie. Ik had eerst een PowerPoint-presentatie van een gewas. En dan kies ik het gewas aardappelen, omdat dat toch bij de meesten bekend is. En daar kun je ook heel veel leuke dingen van vertellen, omdat die zowel voor de voedingsindustrie als ook voor de verwerkende industrie wordt gebruikt. Niet alleen maar als voedsel. En als je dan zo'n gewas doorloopt via een PowerPoint, kunnen ze dat al goed volgen. Daar heb je wat tekst bij, wat plaatjes. En als je dan het veld in kunt en je kunt ze wat zelf laten doen, dan blijft het ook, denk ik, wel hangen. Op de excursiewagen, achter een tractor, zagen de geïnteresseerden allerlei soorten gewassen. Wat heb je daar? De dingen waar de aardappel uitgroeit en hier komen de aardappels uit en dus de moederknol volgens mij. Er zitten al best wel wat aardappeltjes aan, of niet? Wist jij dat aardappelen op deze manier groeien? Nee. Want dat is jullie is net best veel verteld over de aardappelen. Heb jij daar wat van geleerd? Ja. Wat dan? Dat is volgens mij in april of in een andere maand worden gegroeid en dat ze al best snel groeien. Jij ziet eruit alsof jij vaker op de boerderij komt. Nee, eigenlijk niet. Nee? Hoe kom je aan deze mooie overal? Ja, mijn vader is een beetje klussig. En jij ook meteen of nog niet heel erg? Nee, niet. Wat wist jij vooraf van de aardappelen? Wist jij dat ze zo groeien? Nee, dat niet. Wat heb jij tot nu toe allemaal geleerd? Dat de knol dan groot wordt en dat de planten dan de zon opvangen. Wat heb jij hier in jouw handen? Graan. Omdat wij zijn hier op de boerderij gekomen om allemaal, eigenlijk allemaal van de soort graan en allemaal planten en zo meer over de natuur te weten. Want daar gaat onze kernconcept Groei en Leven nu over. Want was je al vaker zo in het veld geweest? Niet zo echt heel vaak. Want wist jij dat als jij een boterham voor jou had liggen, dat zeg maar de basis van de boterham, dat je die hier in jouw handen hebt? Nee. Thijs legde piekfijn uit hoe de erwten smaakten. Het is nu heel erg zoet, maar ze zijn nog niet zo groot. Maar die worden nu vanzelf groter. Wist jij dat ze zo groeien, erwten? Ja. Waar weet je dat van? Ik heb in mijn tuin ook zelf erwten.
Dus jij verbouwt zelf ook gewassen? Ja. Wat heb je allemaal in de tuin staan? Aardbeien, spinazie en erwten. Ben jij een beetje betrokken met de natuur? Weet jij er veel van? Ja, wel een beetje, ja. Want hoe vind jij het tot nu toe? Hebben jullie een uitleg gekregen, onder andere over de aardappel. Heb jij veel nieuwe dingetjes gehoord? Ja, best wel veel. Gewoon dat aardappels ook voor heel veel dingen worden gebruikt voor te eten en voor de fabricatie. Dus ja, ik heb er wel veel van geleerd. Wist jij dat ze zo groeien? Nee. Niet? Wat dacht jij? Ja, ik dacht dat ze niet zo hard groeiden. Maar ze zijn nog niet zo heel groot, of wel? Nee, want normaal gaan ze veel hoger groeien. Wat weet jij allemaal van hoe voedsel groeit en van het hele veld? Bijna niks. Is het daarom ook fijn dat jullie hier vandaag op het veld zijn, zodat jullie een beetje kunnen zien hoe dat gaat? Ja. Dit is allemaal voor op school, hè? Morgen voor andere kinderen. Bedankt voor het kijken. Tot dinsdag bij de volgende uitzending van Pelemaas TV. Tot ziens.